Vasteloven samen van Oet Montfort. In Posters sting iedereen boete. En hier in Moorfort zit iedereen binnen. Kom maar, we gaan eens even kijken bij de hulen. Vasteloven samen naar de Oet geroepen. Naar de Oet geroepen, Kaarsaarse Prins Erik de Derde van KB de Hulen van de Groot van Moorfort. En we hebben ze even gestaan. Mijn prinses is prinses Julia Oedag, werkelijk. En wat is het dagelijks leven eigenlijk? Het dagelijks leven ben ik agraris adviseur bij Rabobank Centraal te Limburg. En dat is natuurlijk ook een spreuk, maar mogen we dat weten? Ja, dat mogen we weten. Dat is hoog provenance, vuilere was. Zo zeggen de hele show de Vasteloven. Ja, dankjewel. En geef hem maar even gas. Ja, we geven gas. Vasteloven samen. De prins let roet, maar er zijn nog verder te doen. Moeten de doet roepen van de prins. Ja, de prins is net roet en voor hem is nu de gelegenheid om voorop te gaan in de strijd. We hebben geen programma meer, het is gewoon volle gas er tegenaan. En dan komt het seizoen zonder bijzonderheden te gebeuren. Ja, voor het rijden komend seizoen heb ik gewoon een normaal programma. We hebben vorig jaar 10 keer 11-jarig jubileum gehad, dus dit jaar gaan we gewoon terug naar een normaal programma. Joekskepellen treffen 2 weken voor de Vasteloven en voor de rest bezoeken we de recepties in de regio. Ik kan maar één ding zeggen, het kan niet kapot met zonder prins. Nee, zeker niet. Zonder Vasteloven. Hier ook.